even bikin. Is het lekker? Kom eens struimselen. Waar zijn? Ja. Daar zijn. Appel. Hap. Dat is lekker. Liefie, zal je nog een koers wat eindigen? Is het lekker? Kan ik pikken jou? Hey, druk onder om zelf te vuren. Mooi. Dit was mooi. Lekker. Kan ik jou? Nice, Kat. Kom eens binnen daar af. Kom eens binnen jullie alles een beetje afhalen. Happy.